klets, klets. Hoppatee. Let je bal. En naar je vlag. Meneer, dat zak mij nog om dat we dit hier aan hebben. Ja, ik kan Ilda zitten. Hast de hek? Wat verdikke. Ik had een... Joet de grote dij. Want Joet met Max Verstappen de beslissende... Ja, je moet winnen. Joet met Max Verstappen winnen. Joet de beslissende race van Formule 1. Die geven Shimby vakken in het hok. Maar wat kameraden en wat vrienden en u zei het mem en misschien heel zijn chip. Dus denk ik vanmiddag in. Ik ga maar Jelke wat olieballen halen. Die nemen we vanmiddag mee. En Jiske had vast even pakjes uitpakt van onder de been. En heel in. Dus ze ben bijna aan het boevenstreken. Dus nou ja, er lezen nog wel een prutje zaken, hè? Maar mijn dit zijn op na inpakken. Ja. Ik wil hem nog even wat chillen, hè? Jaren heeft iets heel moois maken. Dat is wat die jaren van die maken. Wat is dat? Wat staat erop? Zaken. Ja? En dan smileys. Ja? En dan Thomas. En dan Thomas, hè? Doe maar zo, met mijn chillen chippen. Thomas. Lukt het jullie? Smie stoort mij alles. Oh, super mooi. Wat leuk van Jara. Ja. En dan wil ik je nog wat chillen, want een aantal weken geleden hier ik met mijn zus en mijn zuske een fotoshoot van, wat was het haar? Wat was het haar? Een fotoshoot gewoon, met mijn zus en mijn zuske voor een cadeau van mijn ouders. En nou ga ik het binnenkregen. Yes! Die kijk nog wat kriegen. Hey, wie is toch chillen? Wie is toch chillen, toch? Ja. This is me. En het zit op, Jelke? Aluminium. Ja, daar staat het op. Dat weet ik het zeggen. Maar daar staat het op. Aluminiumfolie. Nou, dat is net folie, maar dat is de beurt. Nou ja, iedere gek ging er brengen. Afina, de oudste van de truisers. Ja, wat de liedste, ja. Zaken vreemd zich toen ik eruit. Toen kwam Zaken Bibi op me aan en zei van, maar mem, tante Afina wordt toch nog wel groter? Nou, ik zei nee, dit is het. Die is echt heel iets. Ik ben in je 78 en ik geloof dat Afina in je, wat zou ze weten, in je 64? 64? Zoiets. Dus het zit nogal wat verschil. En dit is uw jongste telg, Ilse. Zaken wil even wat vertellen, jongens. Zaken just er nog even mijn huid ontviewer knallen west, hè? Chip, hoe binnen deze afgenomen? Binnen, dat mijn het. Deze Oh, maar je gewoon een beetje jaloers, hè? Dat je hem zonder hem begonnen bent, denk ik. Wat denkst du? waar draaien van deze sterkers doen. Ja. En de zwarte ben op. Misschien is dit aan van midden van mij maar naar fokken. En dan als er won had, Max, want daar gaan we gewoon vanuit. Dan kunnen we dan vuurwerk en sterkers en wat ben dit van die grond trektouwtjes en trektouwtjes. en die was te smieten. Ja. Hoe doet dat dan? Zo? Maar deze hoeft echt nog zo. Gewoon vallen te letten, dat is het al. Met hele goeie. Nou ja. Zo. Ik wil weten net, ik wil toch nog maar ja. De zusjes. Ik ben heel erg tevreden. Het lijkt ook heel cool op dit materiaal. Dus dat is wel vet. Nou, weer nog een bakje koffie. En dan, wat geven ze dwarszaken? Wij geven hinnen. Nou, zaken gaat even chillen hoe dit werkt. Ik hoop dat het er ook waar is. Ja. Ik blijf even binnen als het goed is. Okay. Ik let het door. Pak hem. Ah, klets. Klets. Hoppatee. Dat wie niks. Hartstikke flats. Cool. Dus dat zijn de knalerten. Mooi hè? Dat wie het hem? Ja. Oké. Nou, ik heb hem hier losmeten En sterkers. en dan geven we die kant op. Ja, sterkers, maar bieden altijd donker is. Zoals de zus haast net. Ik kan misschien jong bij vakken wel even. Ja, sure. Wij Van mij hebben een iets sterkers. Vet leuk, man. Lukt het wat hard? Hoi. Jiske, hier de bench. De deur dicht. Jiske, hier de bench. Ik kan nergens in. Hey, jou, ik wil haar jas nog in de auto. Welke jas? Die boven. Vind ik het al. Zaken had het heen al je rietsels van u. Nou, ze zijn echt heel leuk, Jelke, hè? Een hele leuke. Ja, zaken.
Dat zijn er niet. Maar ik ga een ritsel. Dezelfde. Wat is er op een haan als 100 bm naast was? 100 bm nice. Dan haast een bosk. Nee, dan wil ik bm zeggen. Met een bm om Sarah. Ja, omdat de 100 bm die ben Maar mooi ritsel zoals toen hij. Ik heb er nog een. Nog een. Nou, vertel. Wat is er aan de hand als ze snel dik is? Alleen er is het stik. Dan er de dikke afsluiten. Ja, alleen maar steeds de dag. Maar steeds de dak op. Ja, juist, we moesten we omrijden. We moesten via het dak om de Broeksterwaard. Dan moesten we omrijden. De dikke lijn eruit. Dat ritsel klopt echt nou. Wat is er aan de hand? Het is wel heel rustig. Welke beloren gaat ze bellen? Ik hoop dit ze. Ja, je bent auto's. Ja, dat zit hun auto. Oh, gelukkig, we zijn er. Ik stel eens even de jeugd op, ziet je. Oh, ik zus zaken altijd erop met eruit. Wat zei dat? 3 boven vandaag was niet die. Die? Oh, Die. die lijn er bovenop en dan hier stoer maar. Ik die zag. Ja, dat is heel jigger. Ja, mem, je drekkie. Oh, dat mij net. Hallo. Hier lekker rustig, dus dat is wel mooi. Meestal is die smoor droog. Zaken, wacht. Zaken is er al. Hier maar vertel. Ja, Ik ben moe. Ik ben nou al moe van het klimmen. En Niels, dat is best goed. Ja. liet heel veel los. Zusje. Hey, vriend. Daar komt hij aan. Ben maar van nou in de zaken? Hier naar boven en dan daar naar boven. En dan ben je er. Ja. Hey! Snel. Ik had echt zo snel. Ja, die komt vol. Dank je, trampoline. Wow, Shaki. Zeg je het? Ik vertrouw heel erg van je mee te happen. Oh, dikke man. Ja. En weet je wat grappig is? De huid van Niels en ik wien vroeger echt altijd beeldkwaad. Altijd aan het watchen. En ik ben altijd heel erg verliefd op Arjen. Wie mijn grote maat. En nou watchen hem ooit een keer. Hoe leuk is dat? Is toch mooi? Ja. Ja. En ik hard, hè? Niels is een beetje ouder. 2,5 maand ouder, toch? Ja, 2,5 maand ouder. Oh. Let je wel! Oh, let je wel! Ik ken het! Hoppa, oei! Net doe het, hè? Net doe het. Best! You know. Het is trekje en Zaken die is blesseerd. We zo zien waar de eerste 15 had. Oh shit, er komt er aan. Nog één keer 3. Nou, Zaken had won. En ik ben kapot. Dit is cool. Dat is nog best wel leuk. Dat is best op een dal, hè? Hallo. Ik loop hier, hè? Of is
Nou, wie het leuk of niet leuk? Best ik nou helemaal kapot? Wel een beetje, hè? Zaken had nog steeds net zien volledige energie hebben waarom, maar het is echt super gezellig. Dan vanmiddag gaan we naar fokken, want dan is de race. Matchday. De matchday. Officieel. Waar zou de kampioen worden, jongens? Ik ga Ildo even naar die fucking naar hoe is een bedje lang. Ik hoop dat hij even een deli houdt. Het spant er wat om. Als je weer in de auto in slaap vallen, dan is dat altijd lastig. Ik had een baby voor mij, dus dat kan mooi. En dan gaan we de race in het hok. Derde. Later. De bandjes voor mij zien nek. Het is nog heel tijd spannend, jongens. Oh my goodness. We zijn aangekomen bij de laatste rondes. Safety car. Het wordt wel heel spannend, jongens. Hè? Jongens, wat een topdive. Van de morgen superleuk voor dus met Adrien en Katrin en van de middag samenwedstrijd. Wat weer het spannend, echt weer het net leeuwen. Echt, wij gaan nog even verder genieten. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill te downloaden van je tablet of telefoon. Hey, wat een nieuwe chatvlog. Max! Yeah!